Nice to meet you, baby. I can show you incredible things. Magic, madness, heaven and sin. Saw you there and I thought, oh my God, look at that face. You look like my next mistake. Love's a game, do you wanna play? De boot viel voor mij als een stuk vrijheid. De vrijheid die ik voel in Londen om te wezen waar ik ben. En als dan op zo'n hele grote zee is, met dat uitzicht en de kleur van het water. En zo letterlijk die reis oer de zee. Dat joeg me de eerste keer dat ik naar Londen ging met die en al een vrij gevoel avontuur. Precies, dat de jongens daar eventjes een klein beetje kunnen filmen van jouw studio. Dat is natuurlijk wel leuk. Ja, leuk. Vind ik ook, Marcel. Nou, dan zien we elkaar in ieder geval morgen. Oké, tot morgen. Doei! Ik zet even wat licht aan. Nou, hier ga ik dus Scoffed wennen in Londen. You can see, home. En Iliana, daar ben ik mee. En ze zit in de keuken. Dus ik zie hem even door Iliana vaststaan. Iliana. Hey. Hi. Hello, Eduard. Did we drink? No, we didn't. No, I hope no. Ze had al in Parijs wennen, in haar eentje. Daarna in haar eentje naar Londen. Gewoon omdat ze die studie doet. En denkt van nou, in Bulgarije klinkt het net zo vol aan mij. Dus ik moet ergens anders zien. So happy you're back. Dat vond ik heel inspirerend. Dat ik dacht dat ze een jonge vrouw is en haar zo vol moed. Dus dat zei ik heel vaak tegen haar. Dat ik haar zo'n sterke vrouw vond. En zie hier zo om dat gevoel like bij mij. Dus het is gewoon heel mooi als mensen dat moest. Dat is het elkaar versterkt en elkaar stimuleert in waar het best.